Bij mij in Haas kwam tussen de midden de zinnen er haastroch, maar het wat luchter. En de oors, nou, ik zou deze dag maar omschrijven willen als smoek, want er stier net volle wind. Prachtig voor de fietsers, prachtig voor de motorrijders, maar ook prachtig voor de keertjes natuurlijk. Aan de orenkant we hier ik wel eens wat buikers, wat ruim, wat lichter ruim, droege perioden. Nou ja, zo'n speeltje weer. En de komende dagen beginnen we oer op een koud waartype. We krijgen temperaturen die passen bij begin april. Wel, joen en vannacht, actueel. Bewolking, is er ruim, lichter ruim, soms ruimt het even wat meer, buien, buikers. En een temperatuur om bij de 9 of de 10 graden heen. Wien, zuidwest tot noordwest, zwak of matig. Morgen dag, een dag met bewolking, een dag met ruim en lichte ruim. In de midden komen de droege perioden en misschien in het watergebied nog wel even de zinnen. Temperaturen zijn al rond 14 graden, hard net oer. En de wind uit het noordwesten en het noorden waait en die is matig en vrij krachtig, letter al krachtig in het kust- en watergebied. En dan is de tongen zetten voor de orendagen. Waasje, tongetje en vreed zijn 11 of 12 graden, een koud waartype. Op waasje waarschijnlijk een droege dag, maar ik nog wel eens even wat zinnen. En dat geldt dan vooral voor het kust- en watergebied. En tongetje, buien, buikers. Ik eens even een beetje zin in het kust- en watergebied. En op vreed werden een bewolkte dag, maar met ruim, lichte ruim. Ja, en zo'n speeltje wordt het. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.